Winterwaar, matige frost, zoals de oude nacht. En dus luidt het ijs weer in de vjetten, in de fievers en moeten de einde wekken weer op ziekje. En joen en vannacht blijft het koud. En morgen sneeuw, laat ik het maar op een berichtje zetten. Joen en vannacht vrij helder waar. Daar toch nog altijd een lichte ontmatige frost. Min 2, min 3 graden op de eiloon, min 4 graden op het verste loon. En verder een matige wind, op vrij krachtig nog in het kustgebied, komt het uit zuidoost en zuid. Ja, die wind gaat wat meer naar het zuidoosten en het zuiden toe. En zorgen we de morgen, dan hebben we morgen eerst nog even zinnen, daarna de bewolking en in de midden sneeuw en lichte sneeuw. In de nieuwtijd matige sneeuw, dus oerlijst van het verkeer, kans op gladens en dat alles bij temperaturen om bij de 1 of 2 graden boven nul. En dan lezen we morgen in het koudste pad van Nederland. De wind, matig en krachtig, maakt het net vriendelijker en komt uit zuid-zuidoost waai. Ja, morgen nog een winterdag. En dan in de joentijd dus die sneeuw in de nacht volgedraaid. Het fruitsjoch. De temperaturen rennen staan gewoon op. Ik denk dat we toch zitten over een meest droge dag, maar ik kom eens op mist en misschien nog een beetje zinnen in de kustgebieden. Vrijt, ik meest bewolkt, ik kom eens op mist. Sneeuw, betieden rein en misschien nog wel een beetje zinnen. Maar de temperaturen in het weekend richting zo'n 8 of misschien wel 9 graden. En dan is het heel oorwaar. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.